Een 62-jarige wielrenner uit Remun is donderdag gewond geraakt bij een verkeersongeval op de Donderbergweg in Remun. De wielrenner wilde een grasmeier inhalen, maar kwam tussen twee auto's terecht en werd aangereden. De grasmeier reed donderdag rond 11:30 in de richting van het winkelcentrum. Achter hem reed een blauwe auto en daarachter reed een 54-jarige man uit Maasgouw. Hij besloot om de twee voertuigen voor hem in te halen. Op datzelfde moment wilde de wielrenner dat ook doen en daardoor werden deze aangereden. In eerste instantie raakte de wielrenner boete Westen. Ook werd meteen een traumahelikopter opgeroepen. Ambulancepersoneel heeft de man gelijk metgenomen naar het ziekenhuis. De traumaheli is niet meer geland. De politie is nog op zoek naar de getuige die in de blauwe auto achter de grasmeier reed. Hij wordt verzocht contact op te nemen met de politie in Remun.